Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat een overvaller een toko-eigenaar in de been heeft geschoten. Dat gebeurde gisteravond bij een overval op een minimarket aan de Rooseveltweg. De eigenaar van de minimarket heeft meerdere schotwonden opgelopen en is naar het ziekenhuis gebracht. De winkel, die ligt op de kruising met de Cabo Verdeweg, zag gisteravond iets voor 10 3 mannen naar de winkel komen. De eigenaar slaagde erin het hekwerk af te sluiten, waardoor de overvallers niet naar binnen konden. Dat maakte hen zo woedend dat ze meerdere schoten losten. Na de schietpartij sloegen verdachten op de vlucht en ze zijn nog steeds niet gevonden. Venezuela vormt serieuze bedreiging en dat zegt Harold Liebrechts en hij is de nieuwe commandant der zeestrijdkrachten. Hij waarschuwt: Venezuela vormt een serieuze bedreiging voor Aruba, Bonaire, Curaçao en stelt openlijk dat er vanuit Venezuela kan worden geschoten op de eilanden. Hij doet dat in een interview met Sven Kokkelmans op Radio 1 voor omroep WNL. Volgens Liebrechts is er een grote bedreiging omdat er met kanonnen van Venezuela op Aruba en de andere eilanden kan worden geschoten. De marine is in staat om de eilanden te verdedigen, maar bij een grote aanval wordt dat lastig. En dat zegt hij in een interview met Sven Kokkelman en later in deze uitzending hoort u daar meer over. IJs noemt de ontwikkelingen rond Venezuela zorgwekkend. De voormalige minister-president van de Nederlandse Antillen, Etienne IJs, volgt het nieuws en vindt de ontwikkeling in de regio tussen Amerika en Venezuela uiterst zorgwekkend. Als je kijkt is de interne situatie in de VS zelf ook turbulent, terwijl Europa met de oorlog in Oekraïne zit en er in Gaza eveneens oorlog woedt. Dus wereldwijd is de situatie zorgwekkend, aldus IJs in de podcast Tresor Cugino. Ministers geven informatie over AOV. Gisteren was het begin van de nationale dialoog over de AOV, de ouderdomsvoorziening. En minister Silvania, die staat aan het hoofd van de werkgroep die zich bezighoudt met de indexering en eventuele verhoging van de AOV. Hij zei tijdens deze nationale dialoog dat het moment is aangebroken waarop gezamenlijk een belangrijke stap moet worden gezet om een nieuw toekomstperspectief te creëren voor ons pensioensysteem. Als minister van Financiën verklaarde hij dat hij de verantwoordelijkheid op zich neemt om de werkgroep indexering AOV voor te zetten. Maar uiteindelijk is het de minister van SOAW dat al dan niet bepaalt of er daadwerkelijk verhoogd gaat worden en wat er verder gaat gebeuren met de AOV. Maar hij vindt het belangrijk dat er nu veel over gesproken wordt en dat er op verschillende manieren wordt gekeken hoe we moeten omgaan met de AOV. Minister Silvania gaf aan dat de minister van SOAW nog voor het einde van dit jaar zal aankondigen op welke datum en met welk bedrag de AOV zal worden verhoogd. Druk op de coalitie Sint Maarten neemt toe en dat gaat over een onderwerp waar we het eerder over hebben gehad. Namelijk de stemming in de ministerraad voor Gairo Bloem als nieuwe verantwoordelijke voor de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. De voorzitter van de Raad van Commissarissen is een verantwoordelijkheid van zowel Sint Maarten als Curaçao. En nu wordt Gairo Bloem als kandidaat voor de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank voorgedragen. Dat is nog niet bekrachtigd, maar binnen de coalitie is er wel heel erg expliciet op gewezen dat de wijze van handelen door de ministerraad niet correct is en dat er op een andere manier moet worden omgegaan met de voordracht van de nieuwe voorzitter van de Raad van Commissarissen. Een hele belangrijke functie en zoals u weet moet zowel de minister van Financiën van Curaçao als Sint Maarten hiermee akkoord gaan, moet de screening enzovoort plaatsvinden. Maar binnen de coalitie op Sint Maarten is men al niet eens over de voordracht, dus dat kan nog voor wat spanning gaan zorgen. Aanhoudingen voor diefstallen.
Politie op Curaçao heeft gisteren een 57-jarige man gearresteerd in verband met 2 diefstallen van auto-onderdelen. Deze vonden plaats op 29 maart bij Papor Kibra en op 22 juli op 2 stranden op Bandabau. De arrestatie vond plaats in een garage in de wijk Suvisant. En maandagmiddag is een 21-jarige jonge man gearresteerd. Die wordt verdacht van het stelen van een scooter op 4 februari van dit jaar. Hij is opgepakt in een woning in de wijk Julia. En beide personen zijn opgepakt door leden van het team dat voertuigdiefstallen onderzoekt. En ze zijn allebei voorlopig vastzittend. En dat is door een hulpofficier van justitie bepaald. Dan is er een nieuwe slurf voor de passagiers op de luchthaven Hato. U ziet het op de beelden, dat is een goede positieve ontwikkeling. Er komt nieuwe bruggen of slurven zoals u wil. En die installatie vindt nu plaats. En vanaf oktober kunnen passagiers bij het in- en uitstappen van de vliegtuigen een mooie ervaring hebben. Namelijk door het glas heen kijken hoe prachtig Curaçao is. Op die manier wordt natuurlijk al mensen gewaardeerd voor hun komst naar Curaçao. Ze komen hier aan en ze zien meteen als ze uit het vliegtuig komen hoe mooi Curaçao is. Positieve ontwikkeling. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hadden het al eerder in de uitzending erover. Harold Liebrechts, dat is de nieuwe commandant der zeestrijdkrachten, waarschuwt dat volgens hem Venezuela een serieuze bedreiging voor Aruba, Curaçao en Bonaire vormt. Kijk naar het interview dat hij had met Sven Kokkelmans op Radio 1 voor Omroep WNL. Tenminste, een deel van het interview. Ja, het is aan onze taak om die drempel, zoals we het noemen, zo hoog mogelijk op te leggen. We moeten geen aantrekkelijke aas zijn, zou ik maar zeggen. Dus wij investeren ook daar om de verdediging van het Caribisch gebied zo goed mogelijk op orde te hebben. Ja. En dat de grootste dreiging daar gaat uit van Venezuela. Want dat beseffen we ons niet, maar dat ligt heel dichtbij. Je kunt het zien, hè? Ja, je kunt het zien. Je kan met de kanon al vanaf Venezuela op Aruba schieten. Juist. En zijn wij dan in staat om die eilanden te verdedigen? Ja, daar zijn wij voor. Wordt een hele grote aanval, dan wordt dat lastig. Zeker als we hier in Europa ook bezig zijn. Als we ook hier in Europa een oorlog hebben. Ja, dan moeten we keuzes maken. U wilt meer mensen bij de marine hebben. Er zijn er nu 20.000. Nee, u wilt 20.000. Het zijn er nu 13.000. Dus u wilt er 7.000 bij. Maar als al die schepen nog laten wachten op hun aflevering en hun doop, wat gaan al die mensen dan in de tussentijd doen? Ja, dat gaat natuurlijk hand in hand. Die mensen zijn er ook niet in één keer. Maar we moeten meer gevechtskracht beschikbaar maken. Dat betekent dat we meer
de schepen korter in onderhoud moeten hebben. Dat we het opwerken van de schepen sneller moeten doen. Betekent ook dat we mensen willen gaan organiseren rond die operationele eenheden. Geldt ook overigens voor de mariniers. Hè. Dus meer reservisten ook inzetten om daar waar we tekorten hebben, om die aan te vullen. Ja, dat is de elitekorps van de marine, het korps mariniers. Niet te verwarren met gewone tussen aanhalingstekens marine mensen. Het wordt nog wel eens door elkaar gehaald door mensen die niet precies weten hoe die organisatie in elkaar zit. Maar toch nog even terug naar de uitspraak van uw voorganger dan. 10 jaar is te lang. We moeten eerder klaar zijn. Wat kan dan eerder geleverd worden? Komen die onderzeeboten eerder? Komen die fregatten eerder? Wat komt er eerder? Nou, wat ik net zei, die MSS'en, die kleine schepen... Ja? Dat zijn die patrouilleboten? Die patrouilleboten, die hebben we in december daar besloten. In februari was daar de aanbesteding voor rond. En nog voor de NAVO-top in juni voeren die. Dus dat soort materieel, dat kan echt snel. Ja. Sommig materieel gaat gewoon niet snel. Hoe snel we dat ook willen. Een oorlogsschip bouw je niet in een jaar. Daar heb je gewoon een paar jaar de tijd voor nodig. Maar ook de Arubaanse premier Mike Eman, die op bezoek was in Nederland, heeft zich uitgesproken over deze dreiging. Hij was in het programma WNL op zondag. En aan hem werd ook gevraagd hoe de dreiging van Venezuela en Amerika, die gespannen tegenover elkaar staan, hoe groot die dreiging daarvoor voor Aruba is. Ook van omroep WNL. So it head to the United States, that will have lethal consequences. Premier Mike Eman van Aruba, dit gebeurt in uw achtertuin zoals we net bespraken. Trump zegt het zijn drugsboten, Maduro zegt fake news. Wie gelooft u? Nou, ik denk dat Amerika een heel goede informatie heeft over wat er allemaal afspeelt in het Caribisch gebied. En ook onze Nederlandse kustwacht controleert het gebied en weet ook dat er veel drugtraffic daar is. En daarom hebben we ook de kustwacht samen met het Koninkrijk ingesteld. We waren wel succesvol de laatste jaren. We hebben het weggeschoven naar andere gebieden. Maar Amerika blijft zich zorgen maken en zet zich hierop in. Wij zien er nog niet veel van. Het is wel dichtbij, too close for comfort. We zijn een welvarend, rustig eiland die het nodig heeft van die rust en ook van dat gevoel van hier kom ik voor recreatie. Dus we kijken ernaar met bepaalde bezorgdheid, want we willen niet graag betrokken worden, maar het is best dichtbij. Ja, dat begrijp ik. Kijk, uw methodes zijn opsporen, aanhouden, proberen te verdrijven. De Amerikanen die schieten zo'n boot gewoon uit de lucht. Wat vindt u van die methodes? Ja, ik mag er niks over vinden. Dat is net zoals de commandant ook weet. Zaak van de minister van Buitenlandse Zaken van het Koninkrijk. Zoals we dat netjes hebben verdeeld binnen het Koninkrijk is zowel defensie, maar ook buitenlandse zaken een koninkrijksaangelegenheid. Persoonlijk, zorgelijk. En in dezelfde uitzending was ook Jack McMurtry aanwezig. Hij is een Nederlandse officier der mariniers buiten dienst. En hij legde uit wat er eigenlijk voor materiaal door Amerika naar Venezuela is gestuurd. Dat eigenlijk groter is dan alleen maar het aanvallen van kleine drugsbootjes. Aldus de voormalig militair. Jeff McMurtry, oud-commandant van de mariniers, langdurig op 2 keer verschillende periodes op Aruba gestationeerd geweest. Wat doet Amerika hier? Is dit alleen drugs? Is het meer? Zit er meer achter? We weten dat Trump eigenlijk liever af zou willen van Maduro dan dat hij hem rijk is. Wat speelt er daar? Ik denk dat dit een stuk machtsvertoon is. Even spierballen tonen. En los van alleen counter-narcotics denk ik dat hier ook meer achter zit. Geopolitiek. Wat dan? Nou, toch vanwege de economische situatie op Venezuela heeft China daar heel veel geïnvesteerd in de afgelopen jaren. Echt tientallen miljarden. Er is nog heel veel olie in Venezuela aanwezig. En ik denk dat Amerika ook zoiets heeft van het zou fijn zijn als wij weer wat meer invloed krijgen daar in Venezuela. En ik denk dat ze niet rouwig om zijn als Maduro vertrekt. Daar een meer westers gezinde president voor terugkomt. Dat heeft Amerika wel eens vaker geprobeerd om ergens andere mensen neer te zetten of te laten zetten. Is niet altijd een onverdeeld succes en dan druk ik me zachtjes uit. Hè? Nee, maar ze gaan het denk ik toch proberen. Want wat ik al zei, het is ook geopolitiek. En ja, natuurlijk, het drugsgebeuren, dat is ook absoluut zorgelijk. Maar als ik kijk nu ook naar het vlootverband van de Verenigde Staten dat daar voor de kust ligt, dat is toch wel aanzienlijk groter dan nodig is voor alleen maar drugsbestrijding.
Daar liggen ook oorlogsschepen met kruisraketten aan boord die tot meer dan 1000 kilometer landinwaarts effect kunnen bereiken. Die heb je niet nodig om die kleine drugsbootjes uit het water te halen. Nee, dan ben je ook in staat om eventueel drugsfaciliteiten diep landinwaarts in Venezuela te bestrijden, mocht je de volgende stap willen zetten als VS. De toon loopt hoog op, hè, want Amerika beticht Maduro van aan het hoofd staan van een drugskartel. Zet 50 miljoen euro op zijn arrestatie. In het verleden zei de voorganger van Maduro, Hugo Chavez, van zich die eilanden, de ABC-eilanden, die moeten bevrijd worden van het Nederlandse koloniale juk. Want dat zijn ja, u lacht, maar dat zei hij wel. Ja. Het zijn onze eilanden, ze horen gewoon bij Venezuela. Maakt u zich zorgen nu die toon zo oploopt? Goddank hebben onze voorouders al heel lang geleden gezorgd dat wij in Koninkrijksverband mooi ingebed zijn. We hadden ook de keuze om onafhankelijke eilanden te worden. In de jaren 40, toen in het hele Caribisch gebied eilanden streefden voor onafhankelijkheid, hadden wij een hele knappe en intelligente voorouders. Die hadden gekozen voor een model waarbij wij voldoende autonomie in land krijgen, maar tegelijkertijd onze zekerheid ook gewaarborgd hebben in de inbedding in het Koninkrijk. Hier hebben we een beeld gegeven van ontwikkelingen rond de spanningen tussen Amerika en Venezuela vanuit verschillende punten. Maar het is interessant om van deze ook te zien wat er vanuit marine en oud-mariniers wordt gezegd over de ontwikkelingen. We houden het voor u in de gaten. Dan gaan we naar internationaal nieuws. De aanhangers van de Venezolaanse regering hebben in Caracas geprotesteerd tegen de Amerikaanse maritieme inzet in het Caribisch gebied. President Donald Trump heeft meerdere oorlogsschepen naar het zuiden van het Caribisch gebied gestuurd als onderdeel van een officieel plan om drugshandel te bestrijden. Maar Venezuela vreest dat dit een opmaat kan zijn naar een invasie en aanhangers van de regering zijn de straat op gegaan om te protesteren tegen die maritieme inzet van Amerika. En later verklaarde de Venezolaanse president Nicolás Maduro in een televisietoespraak dat de Amerikaanse militaire aanwezigheid in het Caribisch gebied dreigt uit te monden in een catastrofale oorlog op ons hele continent. Militieleden en regeringsaanhangers marcheerden in Caracas, zoals u net zag, om hun steun te betuigen aan Maduro tegenover de beschuldigingen van drugshandel door de Amerikaanse president Donald Trump. Dus het is enerzijds tegen Amerika gericht, anderzijds om steun aan president Maduro te laten zien. We houden het voor u in de gaten en dat doen we morgen. Ik hoop dat u er dan weer bent. Allerbeste, tot ziens. Dag.